De vaccinatiebus van de GGD loopt terug de provincie en is nu deelstrutsen in Noord-Friesland. Voor de mensen die twijfelen en niet slechter been binnen, kan ik me voorstellen dat ze hier even heen gaan. Zaterdag zijn we eenmalig in Halm. We zijn toonsdag morgen in Kolm. En dan ben we na je weekend nog een keer in Wolfgeer. Vrienden weekend winnen we in Haas. En na die 4 dagen zorgen we even van hoe werkt dit nou? Gaan we hiermee terug of net? Voor de tweede prik komen we ook weer om. Die afspraak wordt voor het dadelijk maken. Dus op die 4 locaties komen we sowieso voor de tweede keer weer om. Voor een part van de mensen is de vaccinatiebus een uitkomst. Er was een vrouw die zei, ik zie er zat in te hikken en daarom heb ik nog nooit een afspraak maken. Ik zie op tv elke keer die spuit, die wie mij wat te grut. Maar nu de bus zat dichtbij is, dacht ik van nou ga ik wel. Nou, dan helpen wij die vrouw ermee, maar we helpen ook terug tal vaccineren te vergrutsen. En daar hebben wij als groep ook een heel soort aan. Ik moest vanmiddag in het Warha in Ljout, maar ja, ik zei de bus is staan. Ik denk, ik vertelde hier even, dan hoef ik net een paar naar Ljout te rijden. De mobiele vaccinatielocatie lijkt het een soort op een gewone locatie. Mensen moeten haar een uitnodiging meenemen van het RIVM. Want wij prikken alleen nog de mensen die het aan uw tavies binnen. Dus net de mensen die het uitnodigen binnen terug de huisdokter. Als ze die meenemen en hier komen met een identiteitsbewijs en morgen ook in Kolm, dan kunnen ze van u een prik krijgen. Hier has geen afspraak nodig. Ja, en dat betekent dat we op voorhand net weten hoeveel mensen hier komen. Dat is voor u ook wel wat spannend, maar we binnen wel de hele dag. Een groot voordeel van de bus is dat er ook op andere locaties inzet worden kan. We hadden snel een calamiteit in Drachten, wetteroerlest op onze priklocatie. Toen hadden we een heel soort mensen uitnodigen en toen dachten we, die willen toch al jaren prikken. Dus we hebben daar zo'n welke plekken in dat gebouw kunnen we nog broeken. En we hadden de bus, dus daar hebben we de bus ook nog inzetten. Ja, en dat zal de komende tijd vaker gebeuren. Op bepaalde locaties waar we groepen prikken, kunnen we nou de bus inzetten. En dat is wel noffelijk.